versie van Rokanje Live. En dat betekent maar één ding. Het festivalseizoen is begonnen. En het feest zit er goed in. Nielson, Dielspoon en noem maar op. Ja, en dit is dus Rokanje Live. Rokanje de gekste! Het ging hartstikke goed, man. Ik vond het echt ontzettend leuk. Het publiek was tof, lekker veel energie. Rokanje, ken je het al of moest je het eventjes opzoeken? Nee, ik ken het wel. Ik ging vroeger wel eens op vakantie in Brielle en dan gingen we altijd in Rokanje gingen we naar het strand. Dus we hebben daar net ook gegeten aan het water en ja, te gek. Mooi, man. Voelde je weer een beetje thuis? Een beetje, ja. Ja, zo'n beetje nostalgisch krijg ik dan, hè? Ja. Het is heel hard met jou gegaan, hè? Binnen 3 jaar ben je gewoon van waarschijnlijk bij een barretje, in een barretje spelen tot echt gewoon grote festivals. Hoe is dat? Ja, dat is heel weird. En ik begin nu, het is nu 3 jaar geleden dat Beauty and the Brains een hit werd. En ik begin nu langzaam mijn rust te vinden erin. En daardoor kun je steeds meer gaan genieten er ook van. In plaats van dat je druk voelt, ga je steeds meer om je heen kijken van wat is dit vet, weet je wel. En wat vet dat je dit elke dag mag doen. Maar in het begin was het natuurlijk crazy, weet je wel. Je weet echt niet wat je overkomt. Je kan jezelf daar helemaal niet op voorbereiden. Ja, ik ben blij dat ik nu wat meer bewust ben, weet je wel, en wat rustiger geworden ben, zodat je dit echt kan meemaken. Je kan meer genieten. Ja, veel meer, ja. Ja, en nog 1 keer de avond, heb je ook genoten? Ja, man, dit is te gek, tuurlijk. Ja, nee, mooi, man. Hoeveel mensen waren er eigenlijk? Ik durf het niet te zeggen, een paar duizend in ieder geval. Volgens mij een paar duizend, nou ja, een paar duizend mensen die gewoon lekker keihard stonden mee te zingen. Nou, te gek, toch? Hoeveel bier heb jij al gedronken? Ja, minder als je denkt. Ja? Ik ben gewoon gezellig voor mezelf. Ja, nou, dat ben je zeker. Dat geloven jullie, hè? Nou, ik geloof je helemaal dat je gezellig bent. Maar even kijken, 1, 2, 3, 4... Die zijn niet van mij? Ja, dat geloof je niet. Maar ik ging drinken voordat ik hierheen ging. Vandaag ben ik single. Wat de maat. En weet je vriendin dat ook? Nee. We zien allemaal bekenden, dat is juist het leuke ervan. Het is gewoon echt weer begin van het seizoen. Je hebt de tent, je hebt gezelligheid, je hebt alcohol, je hebt wijven, je hebt Rokanje! Rokanje? Ooit wel eens van gehoord? Wist je waar het lag? Nou, dat is een mooi verhaal. Ik weet niet hoeveel zendtijd je hebt, maar ik was vroeger op de camping in Zuid-Frankrijk. En daar was ik tot over mijn oren verliefd geraakt op een meisje uit Heerenveen. Ja, dat heeft met dit verhaal niet zoveel te maken. Nee, zij kwam uit Rokanje. En dus ik hoop haar vanavond weer tegen te komen na een jaartje of 15. En dat ze me nog herkent. En ik haar. En zat je toen ook al in een band? Of kan je nu zeggen van, hey, ik zit nu in een band? Ik was toen rapper. Ik pak even de camera. Lieve schat, ik ben je naam even kwijt. Het was in Vaison, La Romaine. Ik denk in 2000.
Ik was die ene Eminem lookalike met die zilveren broek en dat haarbandje. Weet je, blond haar had ik toen nog. Zilveren broek? Ja, ik had zo'n soort zilveren Carl Kani broek met zijn elastiek onderin. En dat ging dan in die hoge stappertjes. Ja, gewoon die ene hele coole gast van de camping. Geschoren okseltjes, goede moves. Als je kijkt, ja, dan kijk je. Als je kijkt, veel kijkplezier. I got my first real 16. Elke keer weer anders en gezellig. Ja, ja, want het publiek gaat denk ik helemaal uit zijn dak zometeen. Ik hoop het. Het is eigenlijk nog nooit voorgekomen dat ik het publiek niet meekrijg. En het zou vandaag dan een heel grote uitzondering zijn na 35 jaar dat het niet werkt. Hè? Het werkt altijd. En ik neem aan dat we gewoon alle klassiekers weer kunnen verwachten? Ja, ligt eraan. Optreden is ongeveer een half uur. Dus ik doe wel de grootste en de beste hits eigenlijk. Dat wordt het heel goed. En ik heb leuke danseressen meegenomen. Dus het wordt heel tropisch. En we hebben het weertje mee. Dus we klagen niet. Het wordt een feest. Woppa! Leuk maar aan mijn lali. Leuk maar. Zin in wat zoetigheid, dus ik ging voor de lolly. En nu ben ik al mijn centen kwijt, en nu is mijn lolly op. Hey, mag ik wat van je drop? Leg maar aan mijn lolly, doe maar. Leg maar aan mijn lolly, pop, alle dames verzamelen. Leg maar aan mijn lolly, kom dan, leg dan. Leg maar aan mijn lolly, pop, doe maar. Lollies in alles maken, arbeid, salmiak, citroen. Lollies in alle maten, van klein tot groot als een meloen. En nu is mijn lolly op, hey, mag ik wat van je drop? Leg maar aan mijn lolly, kom dan, leg dan. Leg maar aan mijn lolly, doe maar. Leg maar aan mijn lolly, pop, doe maar. Lollies in alles maten, arbeid, salmiak, citroen. Lollies in alle maten, van klein tot groot als een meloen. En nu is mijn lolly op. Hey, mag ik wat van je drum? Leg maar aan mijn lolly, doe maar. Leg maar aan mijn lolly, pop, kom dan, leg dan. Leg maar aan mijn lolly, doe maar. Leg maar aan mijn lolly, pop, doe maar. Lekker, lekker, aan mijn lolly. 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 Lekker, lekker. Lekker, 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 lekker
mij jeugdsentiment. Maar jullie zijn nog steeds helemaal hot en happening, hè? Ja, het is niet te geloven, hè? Na 24 jaar. Ja, en je ziet het weer, de 90s parties en iedereen gaat weer los. Weet je, dit is ons vak, dit is ons leven. Op podium staan, entertainen, dat is wat waar ons hart ligt. Dat is wat we het liefst doen. Dus ja, daar hebben we zin in. Ja. Oh, man. The song they're doing now. Oké. Okay. A good song or not? Yeah, it's a great song. I have to pick another one to do tonight. Oeps. Ja, het is allemaal... Gewoon nog een keer spelen, joh. Kan gewoon. Ja, ja. Ik neem aan dat jullie op elke 90s party te zien zijn, of niet? Nou, wel veel, ja. Ik weet niet op elke, want ik weet niet, maar wel veel in ieder geval. En het is gewoon leuk om ook je collega's te zien, ook uit die tijd. Dus Too Limited en Two Brothers en Elstak en iedereen. Dus het, ja, het is gewoon een leuke sfeer, een 90s sfeer. Precies, zometeen ook nog Mental Tio. Daar gaan we zometeen ook nog langs. Maar voor jullie, ja, heel veel succes vanavond. En ik denk vooral heel veel plezier, hè? Ja, dankjewel. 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 Oh, yeah, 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 yeah. Original killer, I'm talking upon the microphone. Yes, me come like Al Capone when me sing. I wanna have sex on the beach. Come on, move your body. Sex on the beach. Oh, oh, yeah. I wanna have sex on the beach. Come on, move your body. Sex on the beach. Hey! I'm never, never gonna leave you alone. She said her name was Danica. How would you like a drink of me? Bikini on the left, Nikiri on the right. Come and get me loving all through the night. Do the wild thing, ding-a-ling-a-ling. Girl, I wanna hear you sing. Dig all them, dig all them, dig all them. Whoa, them I like to have fun now. Dig all them, dig all them, dig all them. Hey, I wanna hear you sing. I wanna have sex on the beach. Dat is mijn antwoord. Ik heb heel wat vriendinnen in mijn leven gehad. Nou, je bent niet de eerste artiest die zegt van, ik heb hier een liefje gehad in de regio. Waarschijnlijk zijn ze hier allemaal zo knap, of niet? Ik denk dat je overal hele mooie, knappe mensen hebt. Maar hier in deze regio, met het water en het zonnetje erbij, die toch altijd wat extra's, hè? Toch? Oh, iedereen ging uit zijn dak, hè? Ja, ik heb vaak 90's feestjes. En ik geniet altijd van als de juiste doelgroep voor mijn neus staat. En met de avond die jullie hadden gecreëerd met teaspoon en zo erbij. Ja, dan heb je echt zo'n 90s feest. En de mensen waren ook echt gewoon... Ja, die kwamen echt voor de 90s. Dus ook geen andere stijlen muziek en zo. En dan krijg je zoiets. En als je dan drie parties doet. Eerst naar Amsterdam. Toen terug naar Brabant ergens richting Limburg.
En dan moet je die laatste naar Rokkaan en denk je, oh, de pok eentje. En dan maar hopen dat het gewoon goed is, weet je wel. Want ja, dat is eigenlijk de enige reden dat ik het ook eigenlijk doe. Omdat ik het zo leuk vind, weet je wel. En zeker een avond als deze, ja, dan, kijk, je kan springen of je kan helemaal losgaan. En je doet het voor die mensen, maar die mensen hebben vandaag zwaar geholpen, want dit was ja, echt een fucking goed feestje. Hey, goedenavond, Rokkaan! Die handjes gaan omhoog, net zoals in de jaren 90. En van links naar rechts. Dat is links. Denk je te veel gedronken waarschijnlijk. In my hands I hold your smile. And in my heart. You are the one, you are unique. Jij zingt goed, hè? I'm so in love, you make me weak. And the reason that I feel is like a shadow from my life. So if you have the chance. Even met z'n allen. Het zit er bijna op. Mental Tio is nog bezig. Maar ja, deze uitzending is afgelopen. Bedankt voor het kijken. En tot volgend jaar bij een nieuwe Rokkaan Live. Hoi!